Yeah. Steeds kan die track live doen. Maar iedereen vraagt er Ossan achter, dus. Ze van literatuur, maar fabriceren wel een andere keus. Wat is genoeg geweest, soms is dat beur. Die hele politiek correcte vlag van feest is gedrenkt in limitatie. En wat er zeggen, dat zie niet welkom in conversaties. Ze vragen alles op, maar aan alles fragiel. Laat een enkel commentaar toe van fucking debiel. Voeren een spreid in een katje tin. En zeggen die in een draal van ware kennis overdracht te verbieden. We moeten excellentie, hele emballage zodat je op weg zit. Toen kreeg je nooit een kans, dus is Ossan al geweest. Dat jullie hem op de top reed, daar is voor Rutgerakker van het vaste pad afweeg. De meest geniale meisje waren raar, niet in de stad is komt op vast. Schud door elkaar, de vernieuwing van systeem komt meestal van putten af. Dat wordt geen das niet toegelaten en het wordt bestraft. We worden vlak gemaakt, we mogen er niet uitspringen. Alleen maar in het zesde straatje wil je zo uitvinden. Maar met een nieuwe meebal of weelse woorden word je tegen trots genoemd en voornamelijk kwaadaardig. Manipulatie is de vloek van de moderne tijd. Ze liegen over simpele zaken, toon met een spit die vaccin is nodig. We zien dat ze bedreiging, artikels worden juist nog geshared als een fake shit. Het echte nieuws en niet te vinden in de media. De echte innovatie komt niet meer in de wetenschap. Echte kennis wordt niet meer gegeven op de school. De echte geen das verloren en een goal. Er is een plek voor een visie die niet strookt. Creativiteit wordt niet meer gezien als ook al groot. Want er niet eens zegt dat iemand zo kan kwetsen. Want om in de bal oppassen voor te spelen. Als Amerika's voel je neer dan al. Zeg zeker niet meer wat hij vindt. Zo oversnap je met nonsensicale ding. Laat iedereen wat rennen van een oor zonder date. Maar stop dit, de meisjes worden sensitief voor fake. We worden wakker, de speel niet meer met mijn voeten. Loop maar weg van wat hij fout doet. Je hoort er nog vermoeid. Doe maar lekker alsof dat draad uit stelt. Juist is en moreel, wat schapier. Doe maar alles om het te vervelen. Gewoon niet leuk. Ja, kijk, grip het meisje in een bretsie. Je kunt gewoon screen, doet de leugen, zeg je best met. Je kan me nooit meer manipuleren of in de kop stond de straf. Maar weet dat juist hoe je zelf maar opslot. Fuck systeem en iedereen die er een deel van het systeem dat tegen samenwerking is. Nu zou je een systeem dat zegt dat je niet moet bedoel. Al niet heel vast en fuck dat. Al ik het provoceren is veel meer dan dat. We houden het toe, maar je zomaar wordt ontzien omdat iemand je niet af kan. Je carrière gedaan voor een loser die zijn eigen verantwoordelijk in het lot. Die politiek correct, maar politiek corrupt doet op het bot. Doe maar je beste. Systeem wordt nooit dat gedaan. Hij moet maar niks van doen, want karma komt niet op baan. Lach maar met de meisjes, geen andere meisjes als systeem. Zijn we nou verschillend zijn, losers als hem overkeel. En fuck you, ja hier je ook een ander wil kapot maken. Waar niemand niet kan kunnen, waar je handen wel nog offeren. Doe maar alsof dat economie van het grootste belang is. Terwijl dat je de mens vernietigt, lijkt dat deel van dat plan is. Meeste politiekers zijn incompetente feeën. Je laf onverstopt van dus mijn schap te leiden en ze weet. Als veelste van de zaken dat ze het weet. Doe nog als een professioneel braadbuff, maar ben de lafaars. Dit ga je er wel baan. En voor ons wint zit de allerlaatste die gaan lachen, maar dat is later. Momenteel vind ik het niet hilarisch, het is schrijnend. Speel comedie, maar het voelt zo draaisch. Maar alles kent een einde, het sprint het in je hoofd. Dat je alles nog alweer van het dubbele, dat is beloofd. Ik kon er niet op lachen, ik zie de kist als is dus bidden. Kijk voor je de ziel als ze de porno is, dan vindt bende klootzak. Fuck all die hypocriete, harteloze, wereldvreemde, machtsgeile klootzakken in Brussel met in de fucking vrouw van Israël. Fuck elke onderdrukker, fuck elke bezetter, fuck Wever, fuck Netanyahu, fuck Hamas. Ik ben voor je de ziel als ze de bonen ooit nog vinden, bende Klootzakken. Samoerai, Karel! Zie.